Een transport van een zwiere transformator naar een heegspanningsstation bij Ljouwert is juist flink misgien. Het gevaarte van 250 ton zakken fot in de baaiem en bedarren op een sietkant. Arjen Bosselaar, doorwiedest op dat stuit in de buurt. Wat barre de kreeg? Ja, ik wie hier achter mij op reportage. Ik wie hier om te zien hoe ze die transformator naar het heegspanningsstation brengen. En je mag je voorstellen, dat is een gevaarte van zo'n 24 meter lang. Ik denk een meter is 5 heeg en een meter is 4 breed. Dat moest hier toch het boerenloon een paar 100 meter vervierd worden. Dat ging een paar 100 meter goed. En op een gegeven moment begint het wat te krijken. Zakt het de hele boel 2 meter naar beneden en valt zo op de sietkant in het droege sleet. Ja, maar hoe kan zoiets gebeuren? Ja, dat is vanzelfs de vraag. Dat is ook de vraag waar netbeheerder Tennet zich al haast 24 uur mee bezig had. Want deze hele operatie, het vervangen van die transformator, daar is maar militaire precisie zoek haast ze onwerken. Nooit de transformator waar ze te midden onwalbracht is, maar er jongens een paar 100 meter online worden troch het laan wat de Iepenbierendiek bereikt is. Van daaruit kunnen ze dan terug naar het heegspanningsstation. En dat is geen kwestie van het delen van een paar rietplaten. Wij doen het niet over 1 nacht ijs. Wij hebben hier ruim 1,5 jaar geleden zijn we hier gestart. Met grondonderzoeken, met allerlei testen, voorzorgsmaatregelen. Maar dat heeft helaas anders mogen blijken. En hoe wordt een dag eerder de oude transformator hoe dezelfde die afvierd is en de testen uitviert binnen, maar vergelijkbaar gewicht, gaat het om kwartiervrachten dochs mis. Nou, ik sta ook nog even, dat zul je aan me zien denk ik. Dit is een enorme terugvlak. Dus wij moeten echt even terug hergroeperen. Nu zorgen dat de site veilig gesteld wordt. Zoals ik zeg, geen gewonden, dat is voor ons het belangrijkst. En nu gaan we vanaf nu al het programma starten om te kijken hoe we dit kunnen oplossen. Ja, de ben gelukkig is er geen verwoenen rekken. Maar wat is nou de totale skeer van het ongeluk? Ja, dat wordt op dit stuit druk uitzocht. Dus juist dat ik achter mij, ze ben nog druk bezig. Maar al die onderzoeken, het veiligstellen van die transformator, dat is ook een van de vragen. Hè. Die transformator die kost het een paar miljoen euro. Een van de vragen is, doet er het eigenlijk nog wel? Hij is op een sietkant van. Zo'n ding wordt natuurlijk net van niks voorzichtig vervierd. Dus ja, zo'n klap kunnen dat eigenlijk wel. Hè. Het is een apparaat dat zet net samen even onder een minuut om te checken of er het nog doet. Wat wel duidelijk wordt is, bij de inspectie, is dat de wetterliering van de pleats helemaal achter mij. De pleatswet, de transformator ook onwalbracht is. Die wetterliering die is rekken bij de crash. En daar is heeft de prioriteit van maken om die in elk geval te herstellen. Ja, nou is die transformator 250 ton zwier. Hoe krijgen ze dat ding erbij? Ja, dat is een goede vraag. Werd ze bij Tennet al de hele dag aan het denken. Want ja, ze dachten dat ze het goed van elkaar hingen. Dus zeiden ze het al, of het wiel te jaren in het filmpje oral ear planning zie het in deze operatie. Dus kan je die samen voorstellen dat dat net samen 1, 2, 3 even een kraan ernaast rieden en optillen is. Dus de woordvoerder van Tennet die ik vanmiddag spruts, die zei, ja, we ben je misschien nog wel dagen, weken of zelfs man met douane. Ja, nou zit het stroomnetwerk al haast ons in piek. Welke gevolgen heeft dit? Ja, het heeft geen directe gevolgen in die zin dat deze transformator mast een andere transformator vervangen die een ierverlien stikken is. Dus wat dat onbelangrijk is het net dat dit een uitbreiding wie van het stroomnetwerk. Wat er vol onderhoorn is, zei diezelfde woordvoerder van Tennet, die zei mij. Het kan wel zo wezen dat belangrijke upgrades van het netwerk, onderhoud van het netwerk, ja, dat kunnen we nou minder makkelijk uitvieren zolang die transformator net te plakken is. Dus dat kan wel vertraging oprinnen. Oké, Arjen Bosselaar, dankjewel.